Hey mensen van Jacinta, ik ben Jacinta en welkom bij deze nieuwe video. Het is een hele tijd geleden dat ik geüpload heb, maar ik heb het natuurlijk hartstikke druk. Ik heb een fulltime baan, ik heb een privéleven, ik ben net lekker op vakantie geweest naar Arizona voor de allereerste keer. Maar ik vond dat het wel weer een keertje tijd werd voor een nieuwe video. En voordat ik het vergeet te melden, heb ik ook weer een kortingscode voor jullie zoals altijd. Deze keer is het NEESINTA03 voor 15% korting. Het allereerste item is deze mooie bloemetjesjurk. En wat ik zo fijn vind aan deze is dat hij dus ietsje wijder is. Wat heerlijk is voor in de zomer. Hij is lekker luchtig. En ik vind gewoon de kleur van de bloemetjes heel erg mooi. Verder heeft hij geen rits, maar hij heeft wel een leuk gedeelte wat over je arm hangt. Wat ik echt heel erg schattig vind. Dus ik ben hartstikke blij met deze jurk. Verder heb ik nog deze zwarte jurk. En wat ik hier zo leuk aan vind is dat hij bij je middel een stukje heeft wat doorschijnt met een patroontje. En dat maakt hem toch wel een beetje iets minder saai zou ik zeggen. Maar ik hou wel van jurken die iets simpeler zijn. Deze heeft verder ook geen rits, maar hij is wel heel erg uitrekbaar. Dus als je zit te twijfelen tussen twee maten, denk ik eerlijk gezegd dat ze allebei wel zullen passen. Maar ze hebben ook op hun website een size guide. Dus je kan kijken welke maat jij moet hebben. Dan heb ik ook nog een hele mooie roze jurk besteld. En dat komt omdat ik een paar bruiloften heb deze zomer. En ik vond dit wel echt de geschikte jurk daarvoor. Deze heeft ook weer een beetje stof over je arm hangen. Wat ik dus al zei, dat ik dat echt heel erg leuk vind. En deze heeft wel een rits aan de achterkant. Hij is een beetje te klein voor mij. Dus ik ga hem in een maatje groter bestellen. Want ik krijg de rits niet helemaal naar boven. Verder past het wel, want hij is dus best wel wijd beneden, maar echt achter bij mijn rug. Dit laatste stukje is net ietsjes te strak. Dan heb ik nog een andere roze jurk besteld en dat is deze. Best wel simpel aan de voorkant. Maar de achterkant vind ik juist hartstikke leuk, want die is vastgemaakt met een koord. En dan heeft hij ook nog een rits hieronder. Ik vind hem hartstikke mooi, ik ben er hartstikke blij mee. Ja, als ik deze jurk zie, dan heb ik helemaal gelijk zin in bruiloften. Als je niet van roze houdt, is de allereerste roze jurk die ik liet zien ook beschikbaar in babyblauw. Maar als jij van iets korters houdt, dan is dit zeker aan te raden. Ik vind hem hartstikke mooi en ik kan echt niet wachten tot ik hem aan kan trekken. Aangezien we nu toch met blauw bezig zijn, heb ik ook deze hele mooie jurk besteld. En dit is een best wel lange jurk. Hij heeft hierachter een rit zitten en hij heeft een mooie split. Maar dit is dus echt perfect als jij iets chiquer aan de gang hebt. Deze schijnt niet door en ik ben er echt helemaal verliefd op. Dan heb ik nog een hele mooie zwarte jurk. En ik moet zeggen, deze is net even iets te klein. Dus ik zou aanraden om een maatje groter te bestellen. Verder vind ik hem wel heel erg mooi. Je moet hem vastmaken met een strikje bij je nek. En hier aan de zijkant is die dus open. En dan de allerlaatste jurk is deze mooie zwarte jurk. En wat ik hier zo fijn aan vind, is dat hij dus weer lekker uitrekbaar is. Dus ik zou niet te veel stressen om welke maat je moet bestellen. Ik zou zeggen dat hij eerder te groot is dan te klein. Maar lekker uitrekbaar. Ik hou van een beetje wijd. Vooral tijdens de zomer, als het zo warm is, is deze volgens mij heel erg lekker luchtig. Dus ik zou hem zeker aanbevelen. Dit was de video alweer. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden. Doe dan vooral even een blauw duimpje omhoog. En vergeet ook niet de meldingen aan te zetten. Want dan krijg je de volgende keer dus een melding als ik weer een nieuwe video upload. Ik heb geen idee wanneer dat zal zijn. Vergeet ook niet mijn code NEESINTA03 te gebruiken als jij iets bij Shein bestelt. Want daarmee krijg je dus 15% korting. Dan wil ik jullie heel erg bedanken voor het kijken naar deze video. En dan zie ik jullie de volgende keer weer. Later!